Nog even en dan is het zoiets. Volgende week zaterdag 15 november wordt de stadsprins van de Marotte Sittard uitgeroepen. Veel gaan vandaag de vraag stellen aan de lui, wij gaan de prins waren. Ik heb nog geen idee. We gaan het volgende week in. Ik heb echt geen idee. We zijn benieuwd. Ja, Dat weet van niet. Daar heb ik nu geen idee van. Vroeger was ik het. Toen maakte ik de prinsenpakker en toen moest ik me ook al zwiegen. Dan mocht ik gewoon niks zeggen. Maar nu weet ik het echt niet. Nu komen ze me dat niet zeggen. Nee. Dus, jammer. Helaas. Verzin het wel. Ja. Ik zou het echt niet meer weten. Ik heb ook geen naam gehoord. Dus ik weet het niet. Vol spanning. Wij wordt volgens Stichten nu stadsprins van Sittard. Oei, de nieuwe prins. Ik laat me dit zeggen. Ik denk dat Joep een ganz goede keuze heeft gemaakt. Ik zou het niet weten. Ik ben geen ouder inmiddels. Vroeger wist ik alles. En ik ben in zaterdag niet bij. En dan wist ik van alles. Van klinken zo in. Maar ja, nu wist ik een ouder. Dat weet ik niet. Twee prins wordt echt niet. Geen idee. Ik niet in ieder geval. Ik heb eigenlijk geen idee. Nee. Ja, dat is een hele goede vraag. Ja, meestal zoeken ze immers dat wat lid is van een bepaalde vereniging of zo. Hè. Of hij betrokken is bij een bepaalde carnavalsclub of zo. Ja, of die een optocht metlopen of zo. Een beetje actief zijn in de Sitters. Meestal een vrijgezelle man of ja, dan mogen ook getrouwd zijn en een relatie hebben. Maar meestal is het een prins alleen. Hè. Dat hebben ze ook van die dorpen waar ze een prinsenpaar hebben of zo. Hè. Ik zit zelf bij de Katers in Holtem en daar hebben we meestal een prinsenpaar. Dat is ook altijd wel leuk. Maar hier dus meestal een prins. Maar ja, wij zou het weer. Geen idee. Ja. Ik heb nou niks gehoord in de wandelgangen. Dus, Dat is het grote geheim natuurlijk. Hè. De Vos weet het. Afgelopen jaar waren een van de veel. Dus ik neem aan dat het nu een van de Sint-Joep gaat worden. Wij dat gaat worden, we zullen het zien. Het blijft een verrassing, maar niet meer lang. Ik denk Luc Eekeboom, maar we hebben ook weer een liedje gemaakt. Dus ik weet niet als dat te combineren valt. Dus in ieder geval, Luc Eekeboom. Ik zou het eigenlijk niet weten, maar zijn die misschien bij de gats nog het vrijgezellen? Het vragen aan iemand in de buurt hier misschien. Nee, ik zou echt niet weten wie prins wordt. Nee. Maakt niet zo lawaai. Ik denk dat het Philippe wordt. En dat denk ik omdat ik hem er geschikt voor vind. Omdat er sociaal is, omdat er met de lui mee deed. Ik zou dat een hele goede kandidaat vinden. Heb je ook nog een idee? Nou, ik heb meerdere ideeën, maar of er onze Vos Marot aan denkt, dat weet ik natuurlijk niet. Ik denk dat Nigel een goede zou zijn. En ik denk dat er eigenlijk ook niet maar Ungarse Bas uitkomt. Dat denk ik. Ik ben heel erg benieuwd. Misschien zit van de ramnerven en de magen laat ik allemaal weg. Het blijft spannend, bis het laatste moment. Giel Weber, wagenboer. Ja, dat denk ik. Gewoon een paar namen. Dat is Rick Hungens. Dat is Stefan Innemans. En ja, er zijn toch wel dames die denken van nee, dat wordt het niet. Maar ik ga het meest op Stefan Innemans. Maar of dat wordt, ja, moet we afwachten. Hè. Dat is altijd de verrassing van de dag. Angeweek zaterdag meter van meer. Mieke, wij worden nu stadsprins van Sittard. Ja, dat zou ik wel graag willen weten. Maar ik denk een van Lummerig. Denk ik. En de pap zit bij de Marotte. We hebben al genoeg luge vraag. Het blijft een raadsel wie de stadsprins van Sittard wordt. Maar nu ga ik zelf op zoek naar wie de prinskind waren. Wie sticht de nieuwe stadsprins van Sittard? Wie weet? Wie sticht de nieuwe stadsprins? Wie sticht de nieuwe stadsprins van Sittard, Jan? Doe maar Alaaf. Zitten? Alaaf. Oh, en dus zit ze in een chique prinsenwagen, hè?